De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. Op een dag tegen het vallen van de avond sprak Jezus tot zijn leerlingen: laten we oversteken. Zij stuurden het volk weg en namen hem mee, zoals hij daar in de boot zat. Andere boten begeleidden hem. Er stak een hevige storm op en de golven sloegen over de boot, zodat hij al volliep. Intussen lag hij aan de achtersteven op het kussen te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden hem: meester, raken we niet dat wij vergaan? Hij stond op, richtte zich met een dwingend woord tot de wind en sprak tot het water: zwijg stil. De wind ging liggen en het werd volmaakt stil. Hij sprak tot hen: waarom zijt gij zo bang? Hoe is het mogelijk dat je nog geen geloof bezit? Ze werden door een grote vrees bevangen en vroegen elkaar: wie is hij toch, dat zelfs wind en water hem gehoorzamen? Woord van de Heer. Wij danken God. Wie is hij toch? Een wezenlijke vraag. Een vraag die wij ons altijd mogen stellen. Wie is het toch om dit of dat te kunnen? Dit wonder of dat wonder. Maar daarom ook heeft Jezus wonderen verricht. Ten diepste. Natuurlijk, hij verrichtte wonderen om mensen te genezen. Uit liefde tot de mensen. Omwille van de mensen was hij zelf, Gods Zoon, juist mens geworden. De wonderen waren ook bedoeld om richtingwijzers te zijn naar hem. Om die vraag op te wekken: wie is het toch? En juist de beantwoording van die vraag is de inhoud van ons geloof. Dit evangelie wil ons behulpzaam zijn. Het gehele evangelie wil ons behulpzaam zijn om te komen tot geloof in Jezus Christus. In hem die is en God en mens. En mens en God. Het zal ongetwijfeld een indrukwekkend gebeuren zijn geweest. Niet alleen het wonder van dit evangelie, maar überhaupt elk wonder. Immers, een wonder is normaal gesproken niet mogelijk. Alleen mogelijk omdat voor God niets onmogelijk is. Het evangelie wil ons behulpzaam zijn te komen tot een dieper geloof in Jezus Christus. Het evangelie, je moet het letterlijk nemen, verwijst ook naar een andere situatie. Namelijk naar het innerlijk van elke mens. Ons eigen innerlijk. Het kan bij tijd en wijle geweldig stormen van binnen. Hoe ga je ermee om? Wanneer het stormt van binnen,
Ben je totaal onrustig? Je ziet soms de uitweg niet. De overweging van het evangelie, van dit evangelie of een ander evangelie, kan behulpzaam zijn. Het is immers God zelf die spreekt. In dit evangelie zegt Jezus, God, zwijg stil. Wanneer we proberen onze antenne gericht te houden op Jezus Christus, telkens weer opnieuw en volharden, ja, dan zal die enorme onrust van binnen weg hebben. Soms plotseling, misschien vaker geleidelijk aan. Want wij voelen ons verbonden met iemand. We zijn niet alleen. En wij weten dat die iemand Jezus Christus is, God zelf. Die ons niet in de steek laat. Maar wij moeten ons wel ontvankelijk tonen voor de werkzaamheid van zijn genade. Een mens die zich afsluit, blijft steken. Een mens die zich ontvankelijk toont, zal groeien. Op die wijze maken wij een historisch gebeuren, opgetekend in dit evangelie, ooit gebeurd, tot iets heel persoonlijks, van tijd tot tijd. De leerlingen hebben op deze wijze het geloof in Jezus Christus gekregen. Ze hebben stilaan geleerd met vallen en opstaan en uiteindelijk met de hulp van de Heilige Geest op Pinksteren om ten volle te geloven in Hem die het leven is, het eeuwig leven, Jezus Christus. Mogen Gods genade ons te allen tijden behulpzaam zijn om te komen tot dat heilzame geloof in Jezus Christus. Amen.